Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de Caribische gulden een officieel betaalmiddel is. Dus schrik niet als u een andere biljet of munt in handen krijgt. Vanaf vandaag gaan de nieuwe biljetten en munten in omloop. Gisteren was er de feestelijke eerste omwisseling. En vanaf vandaag kan er betaald worden met de nieuwe munt. Bij sommige bankautomaten komt het geld er al uit. Maar het zal vooral een kwestie van de komende weken zijn dat alle bankautomaten dat geld uitgeven. Wie niet kan wachten, kan naar banken toe gaan om geld om te wisselen. En op die manier komt de nieuwe Caribische gulden in omloop. Maar wie vanochtend al een digitale betaling doet, dus swipen met je pasje, die ziet al XCG op het bonnetje in plaats van NAF. Broeder veroordeeld tot 4 jaar. De rechtbank op Curaçao, het gerecht in eerste aanleg, heeft gisteren een 38-jarige broeder in het ziekenhuis veroordeeld tot een gevangenisstraf van 4 jaar, waarvan 6 maanden voorwaardelijk. Volgens de rechter is hij schuldig aan verkrachting van een vrouw in de paasafdeling van het CMC in 2023. De officier van justitie had een straf van 6 jaar geëist. De verkrachting zou hebben plaatsgevonden terwijl het slachtoffer bewusteloos lag te slapen. De verdachte ontkende in eerste instantie alles. Later kwam hij met het verhaal dat hij seks met de vrouw had gehad in een bosrijk gebied bij Zuurzak. Maar de rechter gelooft dat niet en noemt het een zeer ernstig geval. Overval op Truckee Pang, ook een ernstig geval. Bij een Truckee Pang op de Caracas Bayweg is een overval gepleegd. 2 mannen, gemaskerd, kwamen onder met bedreiging van een wapen op de medewerkers van de Truckee Pang af en gingen er vandoor met een deel van het geld. Het gebeurt gelukkig niet vaak dat dergelijke zaken worden overvallen. Er zijn er natuurlijk heel veel op Curaçao, die zijn 's avonds open. En de werknemers kwamen gelukkig met de schrik vrij, maar het is wel een vervelende situatie. Auto in vlammen op. De brandweer moest gisteren naar de Jan Noorduinweg. Daar was een auto in vlammen en die brandde helemaal uit. Het gaat om een Toyota Camry en alles wijst erop dat de auto in brand is gestoken. Hij stond afzonderlijk van andere auto's en er is weinig over van de Toyota. Internationale conferentie ombudsmannen. Gisteren vond op Curaçao de start plaats van een eerste bijeenkomst van ombudsmannen met een regionale focus. Tijdens deze 3-daagse conferentie worden onderwerpen besproken die van belang zijn voor de Caribische en Latijns-Amerikaanse regio. Tegelijkertijd wordt er gewerkt aan de voorbereiding van een wereldwijde conferentie die in mei van dit jaar zal plaatsvinden. Volgens de Curaçaose ombudsman Kerslee Constitucion is de bijeenkomst gebruikt om specifieke kwesties binnen de eigen regio aan te pakken. Een van de doelstellingen van de ombudsmannen wereldwijd is het verkrijgen van meer autoriteit. En Constitucion legde uit dat de Caribische en Latijns-Amerikaanse regio veel ombudsmannen heeft. Argentinië alleen al kent er 60. Iedereen werkt er aan hetzelfde doel, het verdedigen van de rechten van burgers in de regio. Dan gaan we naar het volgende bericht. Minister presenteert aanpak gevaarlijke honden. Het ministerie van Justitie op Curaçao heeft een plan van aanpak gepresenteerd. Wat te doen met gevaarlijke honden. De minister Charlton Hato had het al aangekondigd nadat er in 2023 verschillende bijtincidenten waren geweest. Plannen van aanpak zorgt ervoor dat voor ketenpartners en burgers duidelijkheid komt hoe te handelen bij bijtincidenten en gevaarlijke honden. De bedoeling is dat het aantal gevaarlijke bijtincidenten en de incidenten met gevaarlijke honden afneemt en er duidelijk is wat er gedaan moet worden, aldus de minister. Dan Juruksan Provaar geschorst. De Curaçaose talentvolle honkballer van 32 wacht een lange schorsing. Provaar kwam, er is ontdekt dat hij een verboden middel heeft gebruikt. Zoals bekend komt Provaar uit voor de Atlanta Braves. Dreigt dus een schorsing van 80 wedstrijden te krijgen. Provaar tastte positief voor het zwangerschapshormoon HCG. Dat is een verboden middel volgens de Major League Baseball. Zelf zegt Provaar dat dit de zwaarste dag uit mijn profcarrière doet.
Het is een bijzonder pijnlijk voor mij, omdat iedereen die mij kent of heeft zien spelen, weet dat ik een diepe passie heb voor honkbal. Er is niets dat ik liever doe. En de club die laat weten achter de controles te staan en ook achter het systeem dat dergelijke middelen verboden zijn. En er wordt nu gekeken hoe het verder gaat. Daarmee zijn we even aan een break toegekomen. Ik ben zo terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want het Korps Politie Caribisch Nederland doet een oproep aan getuigen of mensen die mogelijk meer informatie hebben over een incident dat in de avond van 2 maart op Bonaire plaatsvond. Op die avond heeft er een schietincident plaatsgevonden op de Kaya LD Geerhards in het centrum van Kralendijk. Het incident had vermoedelijk te maken met een vechtpartij tussen 2 groepen personen die kort daarvoor vond. Op camerabeelden is een grijze Changang te zien, type SUV met getinte ramen die met hoge snelheid wegrijdt, vermoedelijk in verband met het schietincident. Wie de auto herkent of informatie heeft over de auto, kan contact opnemen met de politie in Bonaire via telefoonnummer 715 8000 of de anonieme tiplijn 9310. Dan gaan we naar de appeltjes van Oranje, want gisteren werd bekend dat het Oranje Fonds 4 Curaçaose kanshebbers heeft bekendgemaakt voor het appeltje van Oranje. Het Oranje Fonds reikt deze prijs elk jaar uit aan 3 sociaal-maatschappelijke organisaties die ertoe doen. De kanshebbers op Curaçao zijn Stichting Man Unico, Fundación Probista Curaçao, Stichting Kinderbescherming Curaçao en Human Rights Foundation. Deze initiatieven zijn gekozen uit 348 inzendingen en zitten bij de laatste 50. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want in de straten van Brazilië werd gedemonstreerd. Duizenden bezorgers van vooral eten, mensen die eten bestellen en dat bezorgd thuis willen krijgen, die hebben gedemonstreerd voor betere arbeidsomstandigheden. En dat gebeurde in 58 verschillende steden in het land. Gezamenlijk hebben ze geprobeerd op deze manier duidelijk te maken dat hun arbeidsomstandigheden verbeterd moeten worden. Ze werken allemaal voor de delivery app iFood. En volgens hen moeten ze te lange dagen maken onder gevaarlijke omstandigheden tegen te weinig geld. En daarom zijn ze de straat op gegaan en konden mensen dus op dat moment in heel veel steden in Brazilië geen eten bestellen. De bezorgers willen dat hun arbeidsomstandigheden verbeteren, zodat ze verder aan de slag kunnen gaan. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste. Tot ziens.